De vastelovend is van start en op de volle pleinen wordt op Valentijnsdag feest en liefde gevierd. Gedanst en gezongen en gelachen hierom. De mooiste vastelovend vieren we dan. Wat is vastelavond voor jou? Met z'n allen samen, de gezelligheid, de schmink te pakken, gewoon de warmte. Iedereen kent iedereen, ons kent ons. Vrienden, feest, gezelligheid. Ja, eigenlijk gewoon een pilsje drinken met z'n allen. Ja, maar eigenlijk alles wat je normaal ook met de vriendengroep doet. Gewoon samen zijn. Met z'n allen lekker feesten, vooral gezelligheid en een beetje drinken. Ja, gewoon gezelligheid en zo. Een gevoel. Het kampioenschap van PSV, we worden kampioen. 17 punten lus, Eindhoven kampioenen! Oh, gewoon één groot feest. Limburg, feest, smink, muziek. De Roosenthaler ook. Ja. De 3 dagen heerlijk terug naar het verleden. Oude bekenden tegenkomen en lekker met elkaar een mooie tijd hebben. Het is zoveel, het is zo mooi met al mijn vrienden, met iedereen. Het is echt super fantastisch. Saamhorigheid. Met z'n allen bij elkaar en liefde vieren. Gezelligheid. Gezelligheid en gewoon lekker met z'n allen gezellige dingen doen. Om samen dus gewoon al die dagen lekker te vieren. En lekker op pad, schik maken en dansen en zingen. Dat is bij ons voor op. Gezellig. Dat is er gewoon. Daar leven we het hele jaar naartoe. Ja, gewoon gezellig met z'n allen een mooie tijd beleven. Zonder eigenlijk te veel gedoe. En ja, lekker op pad. Ja, mensen ontmoeten, het stukje ontspanning. Ja, en even alles vergeten. We zijn altijd samen met z'n drieën en dan gaan we gezellig mijn broer aanmoedigen. Vastelovend is gewoon verderheid die leeft. We houden ervan. We wachten jarenlang, een heel jaar lang, tot het weer eindelijk carnaval is. Samenhorigheid. Ja, gezelligheid. Vastelovend, ja, dat is het leven, hè. Dat is het leven zoals dat gaat. En er huurt leefde en verdriet bij, toch? Als je moet kiezen, biertje of rozen? Ja, we hebben 2 antwoorden. Hè. En hoe noem je dat? Staat een dubio. Een dubio. Vanavond wel rozen denk ik, maar nou een biertje in de hand. Dus, Wijn, gewoon wijn. En vandaag een biertje. Laat het niet aan mijn vriendin zien, maar ik doe toch bier. Ja, rozen. Biertje. Is dat een vraag? Dat is geen vraag. Ja, pilsje natuurlijk. Een biertje. Ja, dan toch een biertje. Ja, doe toch wel een biertje, denk ik. Ja, toch wel. En dan doen wij toch maar een biertje. Een roos natuurlijk, voor mijn lieve vrouw. Dan liever rozen, maar ik heb ze nog niet gezien. 100% biertje, 100% vastelovend. Ja, een biertje toch wel, toch? Van een bier. Ik ben van een bier. Ja. Ja, een biertje, proost. Het wordt toch een biertje vandaag. Ik kan ook een biertje voor haar halen. Dat is misschien nog wel, heb je meer aan dan een roos, denk ik zo. Dan kunnen we dromen. Dromen in de oegenom. Hier is leven, maak het voor. Vastelovend en sloom. Ik doe de Valentijnsgroetjes aan mijn vriendin. Zij is een vriend van mij. Ik doe de groetjes aan haar. We hebben het altijd gezellig met elkaar. We hebben ook dit jaar gezellig met elkaar en dit is gewoon super gezellig met z'n allen. ja, en aan Lin natuurlijk, hè. Dat zit wel vast. De Valentijnsgroet aan mijn dochtertje Noah. Die moet nou bij opa en oma blijven, want papa en mama moeten carnaval vieren. Ze wil nog groetjes doen aan Siem. Nou, de groeten. En alles gewoon megges hier op dat plein. Tamara, ik hou van jou. Groetjes. Gaan we horen. Ja, geweldig. Ga ze gewoon applaus tijdens zijn vrouw. Die van mij staat daar. Marley, fijne Valentijn. Hi. Ja, dan geef ik hem aan pap. Dan geef ik hem aan pap. Precies. Groetjes aan jou! Nou ja, die iemand die zit daar wel te kijken daar. Dus nou ja, meld bij deze de groetjes voor Valentijn. Aan mijn moeder. Dat is lief. Ja, die zit thuis. Dus aan mijn moeder. De laatste van
de liedjes van de band. Oh ja, de groetjes! Anno. Oh, nou, dat vind ik nou echt heel mooi. Dat vind ik mooi.